keer van loons en strijd. Telkens op die dreigde ze te versteken, telkens was er de zachte smaak van onze bittere wonden, van onze bittere wonden, die wij likken en weer vergeten. Tot onze vuisten voorgoed het jeuk vernielen als een razende vloed. Dan zal het liedje de revolutie overwint klinken met nieuwe zin. Dit vertrouwde woord zal niet langer het einde zijn van een lied dat men zingt met dreigende stemmen. De revolutie overwint. De revolutie overwint. Derste van alle mensen, dat is degene die zich levende graven laat, omdat hij overleven wil. Vandaag is het geluk daaraan te blijven misstaan. Maar wie overwonnen is, kan er beginnen. Wie viel door het geweer, schiet op zijn beurt. Wie in de kuil moet vallen, trekt aan de benen van zijn deur. Niemand kan alleen overwinnen, ook deze revolutie niet. Als er geen mens op de wereld is die haar zonder verpozen dag in dag uit heeft voorbereid, met de mannen en met de vrouwen, in de harten en ook in de geesten van.